Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi, ben ik weer. Leuk. Pier en Marieke hebben weer een spannend verhaal. Maar eerst ikzelfs. Ja. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krullind heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Het standbeeld. Cornelia is met Romke, Tomke en Jannejoe in de stad. Want daar is het feest op Stritten. En op een heel groot plein... Cornelia Shaw. Een vrouw met hele lange voeten. Dat is gek. Maar ze ken ik nog herinneren. Pas op, anders valt ze om. Die vrouw rent op hege stelten. Knap, ja. Oh, wat ziet ze er mooi uit met die lange jurk en die hege hoed. Tja, ze zwaait nu eens. Zwaai maar weer om. De vrouw stapt stadig tussen de meisken terug. Cornelia, Tomke Oh, daar, mooi. en Romke en Jannejoe rennen verder. Hé? In één bloedt Romke steen. Ik heb muziek. Daar, bij de bergen. Hij wrot tussen de meisken terug. De oren komen achter hem aan. Op een bregen stiet een man met een grauwe buik. Voor de buik hing het een grote tromme. Naast hem stiet een lietsmansje met een trompet. Maar stik op een trommel slaan. Doe dan. De man neemt zijn stok en... Hij slaat net op het trommen, maar op een holle van de lietse man. Op een meis net slaan. De meisken leidje. De lietse man wordt leuk. Hij blaast loert op zijn trompet in het eer van de dikke man. En dan draft de kou voort. Ze slaan het echt, ja. Het is maar toneel. Nou, kom. We zijn verder. Er is nog safvolle te zien. Na een skofke komen ze bij een grote kleinwinkel. Voor die winkel stiet wat. Cornelia, wat is dat? Dat is een beeld, Tomke. Het is een beeld van een piraat. Zie maar. Hij had een lapje voor het eer en een doekje opgehollen. Ja, ik vind het een heel mooi beeld. Waar zou dat beeld maken, hè? Dat weet ik net. Die piraat liek het correct echt, vind ik net. Hij is net echt, want hij beweegt net. Oh, mooi. Ze rennen voor het beeld van de piraat Del. Au! Ineen springt Romke omheen. Wat wie dat? Waar lutst er om je stutje? Ik net. Nee, ik net. Nee, echt net. Ik weet het al. Dat beeld had het in. Nee, dat kan net. Een beeld kan hondjes net onder stut loeken, Romke. Ze zullen weer verder rennen. Maar dan Auw! kriep Tomke naar zijn hier. Waar luts hem daar ons in hier? Dolongst om in hier. Ik, hè? Dat is net aardig van die Jannejoe. Ik toch niet, hè? Nou, wat doet het dan? Die piraat zeker? Nee. Het beeld van de piraat stiet nog deer stil op hetzelfde plak. Ze rennen verder. Romke blijft een beetje achter. Hij mat zo nodig pisje. Ik zie je in stukjes of een beam. Waar moet ik nou pisje? Hij shot om hem heen. En dan krijgt er een idee. Ja, ik pisje achtertje in het beeld aan. Je niet het shit. Hij sloept naar het beeld, loert in het roen en doet dan achter het beeld. Het beeld stiet deer stil op zijn plak. Romke tilt de poort omheen
en pissert in de kuiten van het beeld. De squam van de piraat wordt wierd. En dan Hey! springt het beeld op Hendel. Jakkes ba! Hey, op haar ondoe zo hoen. Pisses behield alweer. Wat? Doe kist praten en bewegen. Doe pist geen echt beeld. Nee, ik speel je dat ik een beeld ben. Cornelia, Tomke, Janne, kom gauw. Het beeld is net echt. Het beweegt en het kan praten. Haar stoel om in hier lutsen. En waarom is het? Ja, dat weer een grapje. Maar die hoen had Simmy oppissen. En dat is geen grapje. En nou moet ik weer een hoes op skien klein. Het beeld fietst de straten uit. En Romke, Tomke en Janajoe had er stiekem een beetje lightje. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De deer. En dan is toch een riemke doen. Is dat echt een heel moeilijk riemke? Nee, net. Nee? Net echt. De deer. De kat van Pake Dirk is deer. Hij lijkt nog stil en stierf in een doosje mij wat heer, een witte roos op lief. Pake Dirk. Ja. Ja, los! Waar de draak van zouden hellen, want dit is mooi waar, op de draakje vleem. Oh, het waait dat het rikkert, dus op soort moet de hut waaien. Ja. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Het spook op een ezel. Pier en Marieke zitten bij Marieke haar Pake, de verhalenman. Pake? Ja, metaaldetective. Weet Pake wel wat het is? Een metaaldetective? Nee. Maar ik ga wel eens jet van een metaaldetector. Ja, we hebben zand. Een orde. Maar hij doet het nog best. We mochten hem haf van uw heid. Wij hadden er al van alles mee van. Papier in de tuin. Zo, van alles. Oh, het is er, denk. Ja, geen goud of zilver. Wie dat maar weer. Dat vind ik net in de tuin. Dan moest op een oorplak wezen. Waar dan? De meeste kans haast op een plak dat een slotsteen had of een kasteel of zo. De rijke meesten van zo'n slot begroeven het goud soms als ze bang waren voor stellerij. Ik krijg dus dat spook van de skillige piep. Wat weer dat voor spook, Pake? Ken je hem dat verhaal net? Nee, vertel, Pake. Ja, waar is dat? De skillige piep. Ah, dat is een brechtje. Je net zo vier wij. Het gaat net om dat brechtje. Het gaat om het slot dat het dichtbij staan had. Daar wenne langlien een man die weer smoorriek. Maar hij was zo gierig als de pest. Gierig?
Wat is dat? Dat is niet van een jild uitjaanworst. Dat is alles harde worst en liefst nog meer. Goh. Dan bist dus riek, maar de kepers nooit het moois. Correct. Al zijn jild bewaren er in een grote leren kisten. Die kisten die in een speciale kamer. Een soort van schatkamer. Daar mocht geen inkomen. Alleen nog de oudman zelfs. Soms zit er een hele joente sjen naar alle goudstikken en andere kostbaarheden in die kisten. Gezellig. Hier je vrouw. Nee, alleen nog een tjenst van hem. Maar die mocht net heel in die kamer komen. De ramen weer dichtmetselen en de deur zit altijd stief op het slot. Maar ze wisten wel van. Ja, en zij net alleen nog. In het dorp waar ik al praat over een geheimzinnige kamer in het slot. Elke hier snapte wel dat er deze jild bewaren. Nogal wiedes. Ja, maar toen vertrouwde het mansje het net langer. En hij besleert die kisten te bedobben. Op een plak dat geen in hem ziekje zoeken. Op een nacht. Het roert zuster weer sleepte de schot naar boeten. Met help van zijn ezel brachten de grote kisten naar de bosk achter het slot. Daar dolde een god als een graaf zat jip en bedobbe de schot veilig onder de grond. Op een ezel zoerde er waarom naar het slot. Maar hij kon min afskeer nemen van zijn schot. Op het laatst ging er achterstevoren op een ezel zitten. Dan kon zo lang mogelijk naar het plak sjen, dat de kisten begroeven hier. Een liet lanteentje hier aanstutsen. En daarmee beskinder het vreemde graaf. Die arme ezel likwijls kon net goed zien wat er stapte. Hij stroffel over een balsteen en smeert zijn berieder aan. Oh, het man kwam zo ongelukkig met de hol op een stiendel dat er op slag deed weer. Oh, zielig. Zielig? Maar wat er doet een spook? Ja, jongen. Zelfs 10 letter doet het slot en de bosk al lang verdwenen wien. Spoken hij er nog altijd om. Nak zeggen meesken een wolles omrieden daar. Achterstevoren op een ezel. Een lanteentje in de hand. En die skatkisten? Zit die daar nog in de grond? Dan ging ik erheen met een metaaldetector. Nee, Pier, dat zoek maar net waan als ik die weer. Dus zo is ik net de eerste wijze. Jaren en jaren nadat het spook voorgoed verdwenen weer, haar meesken alles om die kisten zocht. Op het plak, dat eerste boskwest hier, begon ze te graven en te dolen. En verdeeld. Ze kwamen wat op het spoor. Maar door te scheppen op het lid stjitten, zakken de kisten al dieper en dieper in de grond. Spietig. Ja, ik zei al, het doogt er net. Ik zou ons graag zo'n schat vinden willen. Nou, waar wit? Wat bedoelt Paka? Ik bedoel, waar wit vinden je hem nog wel eens een schat? Nou, ik haal zijn je maar net thuis in het tuinziekje. Maar op een plak dat eerst wat oorsteen had. Een kasteel. Of een slot of zo. Weet Paka zijn plak hier in de buurt? Jawel. Je hem net? Nee. Nee. Oh, je bent er wel bekend. Hé? Maar waar dan? De palen. De palen? Palen? Dat wij ons hutten, ha? Had daar een slotstier? Ja. Ja, hier lang lien. Ik weet ik net correct hoe het eruit zien had, want het is een lang lien aanbrutsen. Maar mijn boerman hier, die weet er meer van. Die had het er wel eens over. Hij had ik nog een tekening van het oud slot. En een kaart van het terrein. En ik ham wel eens zeggen jet dat der grif nog wat in de grond zit. Een schat? Waar wit? Wauw, kies mij maar. Ik wilde dadelijk in. Oh, nou, net zo haastig. Als die schat er al meer dan 100 jaar leidt, dan leidt hij er morgen ik nog wel. Nou, oké. Weet je wat? Nou? Ik ken jong wel even bij Boerman Jerre. Misschien mag ik die kaart wel lenen. Dan kan je hem die mij krijgen. En dan weet je hem correct waar je hem wijzen moet en hoe je hem net in het wilde wijten ziekje. Is dat net een goed idee? Ja! Ja! Goed.
Als je meer morgen wegkomt, dan weet ik meer. Yes. Oké. Maar wacht je nog even. Ja? Wij praten één ding al. Goed om denken. Ja? Ja? Als je me Scott vindt, wit, dan Ja? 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 krijg ik de helft ervan. Opraad? Waar wit? Nou, hoi! Ja. De pinnen. De pinnen. De pinnen. Wij schreeuwen maar een stift, maar een padlid of een pinnen. Of is er nog wel meer dat wij maar schreeuwen kunnen? Ja. We schreeuwen maar een stift op papier, op papier. We schreeuwen maar een stift, maar een potlood of een pen. We schreeuwen maar een stift op papier, maar een potlood of een pen in een klapblok of een schrift. Schreeuwen maar een pen, A, B, C. Schreeuwen maar een pen, goed idee. Schreeuwen maar een pen, A, B, C. Schreeuwen maar een pen, goed idee. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.